Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier. Klasjeneren, een goed gesprek met Limburgse dialectartiesten. Vandaag Bram Holla en Ruud Stikkelbroek uit Venlo. Ofwel Bram en Ruud, die elkaar al sinds de middelbare school kennen. En ook maakten ze voor de lokale omroep Venlo het jongerenprogramma Tilt. En ze zongen 11 jaar lang Venlose vastelovensliedjes van de hand van Frans Pollux. We hebben ons een keer in een zomerperiode bijeengezet en dat Frans zei van, wilt je een liedje zingen? En we wisten dat niet van elkaar. Dat tegen aan ons allebei gevraagd had via sms, geloof ik, was het toen nog. En toen ineens zaten we op een warme, denk ik, zomerdag bij Frans. En toen zaten we door samen. Hé jong, lang niet gezien, wie jij er bent. En toen een oor later hadden we een soort van liedje ingezongen. Provisorisch op een simpel bandje. En zo zien we beroepsmatig muzikaal bij elkaar gekomen, Tom. Dat was het opdrachtlied. Dit is het goede opdrachtlied. Want een opdracht stond nog niet. En dit gaat hier best te vullen. Moet je met ons dit liedje brullen. Dit is het goede opdrachtlied. Met een opdracht stond nog niet. En als je stond lief maak je kans, zet je de opdracht toch nog ziet. En ineens stonden we in de oktober in 2002 als eerste op de bühne. En later naar de LVK gegaan en door ook top 3 gehaald. En ineens ben je dus Limburgs vastelovensartiest. En dat hadden we een half jaar ervoor nooit durven dromen. En ook niet per se geambieerd of zo, maar het was wel kei tof dat er dan zo was. Is hij stil op stroot en leeg. Toch zien gaan wagens op de weg. Wie stond hier uit ons nuus te vreten? Ik denk dat Frans wel in het begin gedacht heeft van die twee stemmen passen misschien goed bij jij. En we horen ook dat van mensen van we kunnen ook niet makkelijk hoe trein horen, je liegt zo op een. Dus ik denk dat Frans dat wel goed gezien heeft. Maar ik denk ook dat de gedachte heeft van dat zijn twee jongen die, als die dadelijk al die vastelovensverenigingen afgaan, ook wel een leuke avond samen kunnen hebben. Dat misschien het uitgangspunt was. In het begin was dat heel gek, want we waren natuurlijk niet van plan om zeg maar, met een enorm programma door de provincie te trekken. En dat kost ook niet, want we hadden maar één liedje. Dus we hadden echt letterlijk maar één liedje. En die mensen zeiden dan, wilt je komen zingen? Ja, maar ik zei, maar moeten we over één liedje doen? Dat is toch niet leuk voor oog? Dat hebben we dan toch wel een paar keer gedaan. Dus we hebben wel een paar jaar erover gedaan om echt repertoire op te bouwen. Hè. Wie je was, wie je is en wie je weren zal. Als we allen zien, dan geeft de carnaval. Nog precies hoe wie je altijd is gehoord. De vastelovend, de vastelovend, de vastelovend lief van toen ze jong bestond. Een van de eerste dingen die we gedaan hebben, wie we meer door het Limburgse, in het Limburgse gingen zingen, is een aantal dagblokken. Zo van als het een hofbal is, dan willen we onze eigen prins zien uitkomen alstublieft. En eigenlijk willen we ook gewoon de optocht lopen op maandag. En dinsdag is boerenbroerlof, dus die dag zien we niet te boeken. En dat is ons voor 99% gelukt. Ja, wie gevraagd je om een vastelovend maandag ergens te komen zingen. En we hebben gezegd van sorry jongens, maar we komen niet. We hebben zelf vastelovend. Dat wordt niet altijd begrepen, maar we vonden het te belangrijk om te laten schieten. Alek idee, hey, alek idee. Alle gevallen van alle de mallies en alle de kwallen idee. Alek idee, alek idee. Wil je het net zoals ik alle weer weet? Zing dan alek idee. We zien natuurlijk boete dat we bijeengebracht zien door Frans als zanger. Zien we natuurlijk ook gewoon hele goede vrienden. Waren we al, maar zien we alleen nog maar intensiever geworden. En ik ben ooit Prins Carnaval in Venlo gezien. En die eerste adjudant op het papierke was Bram. Dat is voor mij een soort van zelfsprekendheid. Dus we kennen elkaar privé ook zo goed dat gewoon... dat is allemaal door uitgegroeid eigenlijk. Ik wiebel, ik brazel, hazel, wazel, wie jij die winterse vlinders in de boer weer ik pas kwiet.
zich nooit de boete zitting en de opdag en de boerenboelen vinden hier in Biet. We moesten de kaarten opholen. Iedereen kwam de maandag voor het LVK bij elkaar. En dan zingen ze ook alvast een liedje voor elkaar. Ik weet niet of dat nog zo is. En toen hebben we gezongen en toen gingen we de bühne af. En toen kregen we zoveel reacties. En toen keken we elkaar aan. En toen hadden we het gevoel, misschien is het hem dit echt wel. Misschien kennen we wat horen. Kennen we. En toen hebben we gezegd, weet ze wat? Dan gaan we met de fiets naar Zerum. Ruud, die had wat geregeld. Ja, we kosten dat douchen. Dat hadden we 's middags geregeld. We kosten dus vanaf de fiets de douche. Er is ergens een douche en daar mochten we gebruik van maken. Het pretpark. Ja, en toen hebben we daarover beleefd. En dat waren de zenuwslopende puntentelling met het einde van de jury. Die dachten van, we gaan het holen. En toen kwam er weer een terugslag. En dat was een zenuwspel, man. En we kregen hele goede punten, 19, 18, 17 en zoiets. En Gelachje, dat liedje, ook het Venlo, wat toen tweede is geworden, fantastisch nummer. Die gingen gelijk met ons op, maar er zat toch wel een gaat tussen. En bij de eindelaatste jury kregen we zo'n soort anti-stumming uit, echt niet meer uit welke regio. En ze gingen voor zeer. De kriebels uit Venlo kregen bij ons maar 2 punten. 2 punten voor de kriebels uit Venlo. En toen kwam alleen nog de SMS-jury, het volksprek, zeggen ze dan. Zomaar die eerste keer kunnen geweest zijn dat die jury er was in de SMS, finale. ja. Ik denk zelfs, want ik meen dat de voorzitter toen zei op de bühne, het LVK is door het publiek beslist of zoiets. Daar waren zijn Bam, laatste toen kwamen woord. 19 punten. En toen wisten we van oké, we winnen. Het volk beslist 19 punten. 19 punten voor Venlo de Kriebel. De vaste open, de geeft er vuur. Venlo, winnaar. Ruud de Brom, winnaar met de Kriebel. Ja, dan win ik alle kriebels, alle vlinders en je penning en de pieken en de ganzen willen Nou, we stonden nog regelmatig, niet regelmatig, we stonden nog af en toe op de bühne, maar dan is het meer van, er is een vereniging waar we een band mee hebben opgebouwd in die jaren en die hebben jubileum en die hebben nu toch een speciale prins. Ja, dan kunnen we natuurlijk niet achterblijven. Dan komen we nog wel eens. Het is één grote 11-jarige belevenis geweest waarin we de mazzel hebben gehad dat het gewoon echt vanaf het moment 1 klikte. Zowel tussen ons als, ja, we hebben natuurlijk alle Ian of Frans, hè. Die zag dan in juli, ik heb weer een liedje. Wat vind je hiervan? Tak Kriebels, tak Optochtlied, tak Olms. Meneer de politie, kijk toch door die vingers. Wat weer weer zo weer ze weg van allemaal die slingers. En van die joeskepelle klanken weer in stand. Maar het moet er wel eens voor jou bedankt, meneer de Wout. Meneer de politie, man wat was het fijn. Als de lange bergen van de wet en zag ook hem jeugd. En net dan met de vingers uit de rij. En wie we zelf het gevoel kregen van, ja, wie lang gaan we dit nou? Nou, toen was het 11 jaar en toen zijn we gestopt. En Ja, en we zien ook op een hele mooie manier gestopt, vind ik. Maar we zien het laatste LVK dat we mij gedaan hebben met 33 dagen, zijn we tweede geworden. Het is eigenlijk een fantastische plek achter die jongens van. ja, we hadden niet eerst moeten weren, dat had niet gewerkt. Ik heb al 33 dagen vastgelopen in de kop en met de pien. En Duitse pien. Ik ben zo bang dat alles veel en de kind al is gestopt. Dat zal wat zien. Dat zal wat zien. Dat was eigenlijk de perfecte afsluiter. Dat die jongens, die volgens mij toen ook voor de eerste keer wonnen, we hadden ook zoiets van, dat hebben we ook meegemaakt. En we mochten dan nog tweede weer. Dat was eigenlijk super perfect. Echt met een uitroepteken is hij weer goed gegaan. Echt schitterend. Ik heb al 44 dagen de kriebels in de maag. En de vaste loven in de weer, de vaste loven in de altijd vaste loven in de kop. Dit programma is mede mogelijk gemaakt door Brandbier.